Wat is Geert voor een jongen? Rustig. Heel rustig. Ja. Heel bescheiden, ik. Ja. Ja. En van wie had hij dat? Nou, Van de beiden wel wat. Ja? ja. Ik ben het- ben geen meisje om in de belangstelling dat voetballingen net zo. Ik hoop dat je inderdaad alleen maar geniet, jongen. Ja. Een protomeesje hier, Geert. Ja. Hoe is dat? Ja, bijzonder. Ben je er klaar voor, Geert? Ja. Ja? Heb je er zin in? Ja hoor. Oké, nou, vamos. Ja, als ik het niet in het Fries kan zeggen, dan doe ik maar in het Spaans. Hoe wie het voor Paak en Beppe? Wat hè? Hoe wie dit? Nou, prachtig. Schitterend. We hebben nog nooit zoiets beleefd. Wat voel je van al die meesken onderwijs? Nou, geweldig. Ja. Dan krijg je ik- er een van in negen, hè? Ik een soort van de schuilen. Wij hebben van hier die, maar je Bogerman bogerman, en, weet je wel. ja. En die zongen dan uit de zwaan, dat weer van de schuil uit. Hè? Ja. Ja. Ja, het is indrukwekkend. Is het wat? Nou, verleden december kreeg hij een epileptische aanval thuis. En toen is hij naar het ziekenhuis geraken. En nou ja, toen ben we eerst naar huis gestuurd. Want ja, het was de eerste keer. En dan werd er verder nog net zo volle actie ondernomen. Toen ben ik 2 dagen later weer te fietsen. En toen kwamen we nooit thuis. En nou, even later stopte de ambulance voor de deur. En nou, wie er dus weer. Hier weer een aanval kregen. En nou, wie het in hem vond. En nou, toen ben we dus weer naar het ziekenhuis geraken. En toen hier een hele dikke bult op een hol, omdat het op een dik vallen weer. En toen zeiden ze nou, nog even een CT-scan. En toen zei ze op die CT-scan dat er iets ziet wat er net zitten moest. Dus toen is de oren daar direct die MRI-scan maken. Nou ja, toen zei ze wel dat er een tumor ziet. En toen hebben ze gezegd van, nou ja, dat is goed aardig weer. In november hebben ze een scan gehad. Toen hebben ze gezegd dat het, nou ja, de hele rechterkant weer. Dus ja, dat er wel wat oors is goed aardig. Echt wel. Ja, en dan? Ja, en in een paar dagen hoe nadenken van wat is dit nou precies. En dan, ja, denk je van nou, met terug in. En we zien wel weer dat het skip eindigt. Sinds november weten we het nou. Ja, de meesten die hebben het eerste jaar net. Maar in deze geval... Nee. Nee. Past het wel, Geert? Krap. Het is best nog aardig aan de lengte, hè? Ja. Net alleen nog ik, ja. Eigenlijk. Ja. Want Nee. waar ging je mee? Mijn even netje. The name is Sterk van Dijk. Persons on board is 4. Start approved. Runway in use is runway 23, QNA van 016. Pap Hotel in Lima. Wat zijn jullie stil daarachterin? Ja, we zijn dat geniet. 1500 low. Stichting Hoogvliegers organiseert dit soort dagen om even een kind wat ziek is een dag laten beleven die niet voor iedereen is weggelegd. Op dat moment haal jij even een kind uit een isolement. En hoeft even niet na te denken aan die beperking of die ziekte die hij heeft.
Op dat moment, die dag, wordt er alleen maar gesproken over de activiteit. Ja, zijn we er klaar voor? Yes. Denk het. Ik denk het. Here we go. En daar gaan we. Oh, lekker. Kijk tot voor me. Daar zit alles eruit, maar niet zit. Kijk maar Durendam, hè? Ja, krijg maar Durendam, ja. Nou, pak hem maar eens beter, zo. Viel maar een beetje mooi. Wat er gebeurt. Roger, tot 3 left, keer 9 van 0,5. Afwissing, ja, base to 3. Druk wel een beetje naar voren, een beetje naar voren, heel rustig. Ja. Ja, hij geniet. Dat zag ik wel. Ik zie gewoon zijn gezicht dat het, ja, hij geniet. Ja, je let het mooi over hem heen komen. Want er zat vanmorgen eerst wel van, oh, ik vind het wel spannend, Joert. Maar nee, hij geniet. Ja, bijzonder. Ja. Heel mooi. Dat hij het zijn uit zin heeft, ja, dan geniet je ervan. Hestek was een brak in de kiel natuurlijk, want ja, je wist dat het oren de rek is natuurlijk. Nou, het is ook zo'n dingen, ja, weer een stukje hoop en energie om verder te gaan. En dan ben ik ook het in. Dan heb je slechte dagen en dan ben je gewoon verdrietig. En, ja. Ja. Is er nog wel plak voor humor en leuke dingen? Ja, Probeer je bewust te vallen mogelijk, want het was haast dat ik net vol. Nee. Dit is kouder? Ja, dit is kouder wel. Ja, dit is kouder. Ja, ik heb in huis. Ja? Ja. Nou, dan geven we allemaal bakhuizen. Emmer. Weird. Leuk. Ik heb ook goede pineholen, maar Ja? ja. Toch de druk of de vermoeidheid? Ja, de druk en de vermoeidheid. Ik denk beide. Ja, het was leuk. Nou, ik denk dat het iets eerder in Kouden is dan Zuus. Ja, dat denk ik. Goeie rit. Ja, dank je. Mooi hè? Doei.